Hola, amics catalans. In het schemeruur van Josep Carnet. Reeds laat, geen wegen verleiden. De dag en de bloem en het blad gevallen, vertrappeld in nevel. Van boomgaard tot tuin ken ik dat. Een vreemde gelijk, onbesloten. Ik aarzel bij iedere pas. De schimmen van dahlia's zuchten in tranen door schemer omvat. De klank van de klokken zwermt ver, bindt doden en levenden weer. De nacht, onverwonnen, deint uit, de eilanden eenzaam in zee. Mij roept het licht op de tafel, gedachte als iets dat daar vliegt. Een oude stoel, die zal kraken, in onvree, een leeg blad papier.